Het nieuwe dongvergistsysteem docht het proces na dat in de magen van een koolplak vindt. De oude vergisters die hier uiteindelijk 2 grote ton, de hoofdvergister en de navergister. Wij bouwen uiteindelijk 4 ton ervoor en een grote bek als het ware, krijgen we maar een ko. De bek dat is de melder, we melden het helemaal fijn. Vervolgens gaat het er op 4 stadiums. En dan vervolgens komt het in de hoofdvergister en dan in de navergister. Dus een ko het samenmaken, wij hebben 6 magen en een bek en een ko het samenmaken en een bek. Dairy Campers wrijft het flink uit. Dat kan hier steen je wel 1000 kei. Het is zo dat je wordt straks maar die lietse 1000 beesten met 15.000 ton mest maken. En het mestprobleem is natuurlijk een van de problemen op dit moment, zie politiek. En nou, daar hebben wij dus uiteindelijk een oplossing voor, denken wij. Maar het nieuwe systeem kan goedkoop organisch materiaal gebruikt worden en dan kan biogasproductie wel uit. De provincie steekt er nou 6 miljoen euro in via het fonds Skinne Frieske Energie. Zoals met de meeste investeringen zijn er altijd risico's. En bij dit project iets meer dan bij bijvoorbeeld de zonnepanelen op een dak. Het is nieuwe technologie. Het is wel bewezen in Amerika. Maar op kleinere schaal. Dus dit is echt wel heel nieuw om het op deze manier toe te passen. Maar als het werkt, dan kunnen we het op grote schaal uitrollen. En dan willen wij natuurlijk als fonds ook deel van uitmaken. Friesland is daarmee een voorbeeld voor de rest van het land. De eindproducten binnen biogas en CO2. CO2 wordt gebruikt voor energie in de kosten en het biogas is voor de stad ljouwt. Dan mag het zijn, dan komt er geen gas meer uit Grijnsje in het ta, maar het is alleen een kwestie van druk, dan wordt hier de stad indrukt. Dus gaswinning zonder aardbevings? Dat klopt, ja. De eerste nieuwe dongvergister is begin takken hier klaar.